Mensen zien een scratchy en ze denken dat het gewoon even slaan is, maar het is best wel veel power op je hand. Hoe doe je dat dan? Hoe zorg je ervoor dat je toch fit blijft? Kijk, je moet je instrument kennen en kunnen bedienen. Mm-hmm. Ja, omdat de scratchy is niet de, het hele lied ga je variëren. Mm-hmm. Het heeft zo'n plek waar je gaat variëren. Mm-hmm. Ja. Nee, ik heb gehoord, u was de king van de Mocho Poku die tijd van u. Dus als ik die tak Mocho Poku, dan heb je het over meneer Herman Adeli. Ja, wel. Maar hoe heeft u dat dan? Hoe heeft u dat dan? Hoe heeft u zich daar zo kunnen specialiseren? Ik heb gekeken naar anderen. Mm-hmm. En ik heb van mijn vader geleerd. Mijn vader was de best. Mm-hmm. De best. Ja. Maar wat is het verschil? Want ik bedoel, ik ben een leek. Kijk, in de muziek heb je een verschil gehad. Mm-hmm. En dat was dat je hebt een fin poku. Mm-hmm. Dat wil zeggen, is een drumstel, laten we ze noemen drumstel. Mm-hmm. Zonder Bigi Poku. Nou, wat is Bigi Poku? Ik kom mee. Oh, okay. Yes, zonder. Ja. Ja? Dat is een formatie. Tweede, Bigi Poku, daar kwam die grote trauma erbij. Oké. Ja, de derde is Winti Poku. Mm-hmm. Ja, daar heb je die koppel toe en die Bigi Poku. Oké. Ja, dus Winti Poku is gewoon bolero, wals, gevarieerd. Mm-hmm. Ja. Dat is Winti Poku, zo noemde men het. Mm-hmm. In dat verleden. En dat Bigi Poku. Dat is die grote trouwkant erbij. Mm-hmm. Ja? Mm-hmm. En daar was er weer een verwarring. Wat ze noemen dat ding scratchy poppen. Mm-hmm. Maar die grote trouw is geen scratchy. Is die standaard is een scratchy. Dat is graag. Ja. Ja. Dat is een scratchy. Ja. Begrijp je toch? Maar nou weet het nooit dat hele graag plus alles heet nu scratchy. Ja. Nee, het blijft scratchy, dat is het verkeerde uitdrukking. Mm-hmm. Ja? Omdat je hebt een standaard, dat is scratchy. Je hebt die grote trom. Die je erop zet. En die grote trom bestaat uit twee deksels, één onder, één boven. Mm-hmm. Ja? En dan heb je een klopper. Mm-hmm. En laten we zeggen, nu is het moderne en je hebt een stemsleutel. Of vroeger had je geen stemsleutel? Nee, ja, die van die moer toch? Oké. Okay. De moer moest je draaien. Ja. Oké. Daarmee ging het. Letter gestemd. Mm-hmm. Wat gaat over het verschil is. Dat is maar look at that. Hij schrijft je poku. Nee. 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 Dat is een Bigi Poku. Het is grote trom. Oh, dus vanwege die grote trom is het een Bigi Poku. Als die grote trom er niet is, is het fin poku. Is het fin poku. Oh, oké. Okay. Ja, dat is Winti Poku. En Winti Poku, heb je die koppelen toe? Mm-hmm. Begrijp je toch? Dus die koppelen toe moet erbij. En die grote trom. Dus koppelen toe, moxie, grote trom is Winti Poku. Is Winti Poku. Grote trom alleen is Winti Poku. Bigi Poku. Zonder is Winti Poku. Zo werd het genoemd. Oké. Okay. Jawel. Maar nu alles aan nou. Hoe maak je kawa? En wanneer je opstelt, dat was daarbij Winti Poku, is die drummer voorin en die scratchy. Oké. En die blazers zijn achterin. Dat is je opstelling. Maar dat is nu niet meer zo? Nee, maar zo moet er omdat kan voor die mannen hun lippen toch veiligheid. Ja. Ja. Maar die witte zijn soms wild. Oh. Hoe heet het dan? Maar bij een Winti Poku, de mensen die uit moeten komen, die belangrijk zijn, is die scratchy en die drum. Ja. Daarom zijn ze ook voorin.